De fietstunnel in Serhuuzem is klaar. De nieuwe tunnel zorgt voor een betere bereikbaarheid naar het dorp, maar moet ook voor veiligere situaties zorgen. Jongen achter die rijden deze 10.000 auto's deel. En ja, er gebeurde al wat ongelukken door aan de jaren. En helaas een paar keer een fataal ongeluk. Dus het is hier dat er wat ontdien wordt. En ja, wie ben blij dat dat nou eindelijk gebeurt. We hebben er jaren over gepraat, heel veel planvorming, heel veel varianten hebben we in beeld gehad. En nu eindelijk dit resultaat. Ja, dat is echt een compliment aan iedereen. Het dorp is tiergewies met de veilige oerstek. Absoluut, het is een heel mooie uitkomst voor Serhuuzem. Ja, de oerstek, volle veiliger. Dat, ja, heel dierbaar. De tunnel is onderdeel van een grotere aanpak van de N358. Alle werkzaamheden moeten in 2026 klaar wezen. Nou, dat zit er zijn dat het Uterwijk-project, het Uterwijk-gedeelte van de provinciale weide N358, dat is nu wel klaar. Wat betreft werd het verkeer generiet. En de skiering, dat maakt ook deel uit van het project. Dat is het zuidelijke gedeelte nog van Kleer. En het noordelijke gedeelte, dat is correct ten zuiden van Zusterveen en de Grijze Pijn. Dat is nou in viering. Ik zeg wel eens, de skiering, dat is onze centrale as. Als je toch een doorstroming van verkeer hebt, ja, dan hebben we echt een opwaardering van de skiering nodig.